ben Dieke Ploeg, de applicatie binnen WSP. Wij werken voor de wasserijindustrie. Dus dat is een branche en die wasgoed voor de hotels en de ziekenhuizen en de bejaardentehuizen. Nou, die wasgoed komt in bulk aan bij de wasserij. De wasserijen die hebben een enorme uitdagingen om aan personeel te komen. Dus daar zijn ze op zoek naar automatisering. Daar wil WSP graag in meedenken. Dus, hoe kun je dat met de software beter, efficiënter aangestuurd krijgen. Eerder hadden wij 2 vestigingen en dat hebben we samengevoegd in onze vestiging van Amerongen. Daar hebben wij nu het kantoor zitten, maar ook een assemblegehal. We kunnen een project helemaal nieuw bouwen, dus een wasserij die nieuw gebouwd wordt. Maar we hebben ook bestaande situaties die geüpgrade moeten worden. Dus het kan ook zijn een combinatie, dus dat wij zowel een stukje extra hardware leveren, denk aan een buffersysteem, aan een railsysteem. En daarnaast ook nog een upgrade op software. We hebben gigantisch veel opties binnen. Kijk, we hebben niet alleen een transportband, maar je hebt ook de sorteersystemen met gigantisch veel opties. Dus dat gaat in de tienduizenden opties waar we rekening mee moeten houden tijdens de calculatie, maar ook tijdens de engineering. Maar er zijn ook beperkingen natuurlijk. Als je de ene optie hebt gekozen, kun je niet zeggen oké, dan moeten andere opties uitgesloten worden. In Excel hadden we dat niet zitten. Dus je had enorm veel wasserijkennis nodig. Je had enorm veel werkervaring nodig om überhaupt een goede calculatie, offertecalculatie te kunnen maken. Daar was vaak wel 4 jaar werkervaring voor nodig. En dan nog steeds had je iemand nodig die daar een tweede controle op deed of daar niet opties aangeboden werden die überhaupt niet konden in die situatie. En toen zijn we gaan zoeken van om toch die calculatieafdeling kunnen laten groeien, moeten we een oplossing hebben die daar al automatisch rekening mee houdt en dat je dus de foutkans veel kleiner maakt. En dat dus ook niet meer een controleslag nodig is. De doorlooptijd van onze offertes was gigantisch lang. Dus een klant moest vaak best wel lang op een offerte wachten. En als dan een klant een offerte had, dan had hij vaak weer nieuwe wensen. Dus dan moest dat weer gewijzigd worden. En dat was dan vaak lastig, want hoe kun je dat dan goed verwerkt krijgen in die calculatie die al staat? Bij WSP draaien we meerdere applicaties. Als ERP-systeem hebben we Ridder IQ. Daarnaast hebben we onze engineering tools. Maar er moet ook nog wat gecalculeerd worden voor projecten. En daarvoor hebben we L-Squad aangeschaft. Dat hebben we nu 2 jaar live. Daarin maken we de offertes, maar ook draaien we daar de documenten voor dat al wanneer een project opdracht is geworden, dat we ook die informatie die bij de salesafdeling bedacht is, dat we die overdragen naar operations. Een andere uitdaging binnen onze oude Excels was, er is veel prijsstijgingen de laatste tijd. Hoe krijgen we die verwerkt in onze Excel-calculatoren? Onze Excel-calculatoren waren niet gebaseerd op artikelen uit ons ERP-systeem. Dus ja, wat ga je dan doen? Dus dan moest er op verschillende stukken ging je met correcties werken en dat moest dan op gevoel gebeuren. En daarmee wist je nooit of je echt een prijs had die klopte. In de situatie met die Excel-calculator ook het geval was dat er ontstond discussie over of die berekening wel klopte. Want daar kwam ook een stukje inschatting bij kijken. Met de L-Squad hebben we dat voor elkaar dat daar nu geen discussie meer over is. Want wanneer daar vragen over zijn, kunnen we onze onderbouwing tonen waarom dat zo is. En daar is geen spel tussen te krijgen. Klanten moeten vaak ook nog de financiering rondkrijgen. Dus die willen eerst een indicatie hebben van wat gaat deze oplossing ongeveer kosten. Dat hoeft niet zo gedetailleerd. Ondanks dat moest er met die Excel-calculatoren heel veel tijd in gestopt worden om überhaupt een budgetindicatie te geven. Terwijl het een grote kans is dat het uiteindelijk niet doorgaat. Ook met L-Squad kun je nu heel snel een grove indicatie afgeven van wat het budget gaat zijn om die oplossing te realiseren. Als dan budgetindicatie afgegeven is en de klant gaat door, dan kun je ook op basis van die calculatie kun je weer verder om het verder te detailleren en er een echte offertecalculatie van te maken. Dus je kunt gewoon voortbouwen op je calculatie die je eerder hebt gedaan voor je budget. Dat is een heel groot voordeel. Vroeger begonnen we gewoon weer van scratch, dus dan deed je het eigenlijk dubbel.